over de kabinetsvorming in Ja, Nederland. juist. Nou ja, dat is natuurlijk ontzettend moeilijk om daar iets over te zeggen. Hè. Dat weten we gewoon niet. We weten wel dat het aan inderdaad Geert Wilders is, omdat hij de grootste partij is geworden. By far natuurlijk, om ook te proberen een regering te vormen. De eerste stap die daarvoor gezet is dat er vanochtend hier bij ons een informateur is aangewezen. Iemand die moet gaan, sorry, een verkenner is aangewezen. We zitten nog niet in de informatiefase. Een verkenner is aangewezen die aan de slag gaat om te kijken of welke partijen met elkaar een regering zouden willen vormen. Inmiddels heeft ook de VVD aangegeven niet aan een kabinet te willen deelnemen op dit moment. Daar zijn er meer partijen voor. Dus ja, ik ga er wel vanuit dat het nog wel even gaat duren voordat we in Nederland een nieuwe regering krijgen. Het heeft de vorige keer natuurlijk ook vrij lang geduurd. Maar wat ik ook al zei in mijn introductie, maak ik me er wel zorgen over. Of vind ik het wel zorgelijk dat een partij die zo ook nou herkenbaar zich geen ondersteuning geeft aan het Caribisch deel van het Koninkrijk, een meerder heeft gehaald. Maar zelfs ook nog stemmen op de eilanden. Ja.